Leuk als Jost. We zongen niet krijgt even hartstikke mooi live. Maar helaas door het audioprobleem, maar ons audiobakje dat een beetje werd toch we helaas net goed live komen. Maar we wonen eigenlijk net deze uitzending in onthouden. Sowieso net omdat we een sponsor hier deze keer. En zo het schande was, dus de sponsor gewoon net goed voor het fotjacht komen zo. Ik zal er nog een bijpakken. Sterker nog, er zit nog zelfs wat in. Dus staat er ook hak mee erom maken, denk ik. Dit is namelijk een Koningshert Botanic. Hartstikke lekker bier van Koningshert uit Drachten. Bart die drinkt nevens mij een Drachter Weizen. Ja. En maakt net voor te zeggen dat we echt nog hele lekkere hapjes hebben van de zuivelhoeven. Onder oren deze heerlijke droegenjast. Waar ik al een paar stukjes van hoorn ha. Heerlijk. Bart, ik nog een stukje aan het? Nee, dank je. Nee? Nee, ik kan de hartstikke omzetten, hè? Dat ken nog net, shit, Jan. dit is corona. Dit is van die nou. Ja, dat is van Dit is mij. nou van die. Daar is er nog. Maar ik ga hartstikke leuke instart van je maken. Onder oren van de markt. Dus hier hebben we nog een keer de instart van de markt. Geweldig. Laten we maar door op de lijn komen? Ja. Om voor de afstand. Voor de afstand. En de meesten houden zich er keurig gewoon. Ben je in Friesland en ben je net in Den Haag. De meesten houden zich er heel keurig gewoon. Dat is hartstikke best. Ja, in Den Haag gaan ze natuurlijk sluiten vanzelf. Ja. Maar ja, als je daar je voorzorgsmaatregelen treffen, dan houdt alles op, hè? Nee, maar dit zijn de voorzorgsmaatregelen. De lijn in elk geval. Ja. En daar houdt mensen keurig gewoon. Je het hartstikke best. Er is je geen probleem. Zo, dan moet je afstand houden met de kraan of voor de mensen? Nou ja, mocht er een rij staan voor klanten, dan zijn ze genoodzaakt een afstand te nemen en hopen dat ze zich er ook aan houden. Dus goed, we gaan ons best doen. We hopen dat we toch een mooie dag kunnen maken, ook voor de klant. Want nogmaals, op de markt is het in principe veiliger dan in de winkel, want je hebt hier lekker frisse buitenlucht. En bacteriën die waaien meteen, huppakee, de deur uit. Ja, creatief wezen en hopen dat men bij de plaatselijke ondernemer gaat winkel in om die wat te ondersteunen. Nou ja, goed, een grote keten die had veel meer reserves dan een Lietse ondernemer. Die maakt het echt van het marktpubliek of van de verste klanten. En een grote keten met franchises en dat soort dingen, die haken gewoon veel meer achter de hand dan een Lietse ondernemer. Ja. Boeken is echt van levensbelang? Is filmen van levensbelang. Sorry? We gaan met leven door en ik hou aan de regels en ik zal waarschijnlijk hier vandaag nog zijn, maar dan een tijd weer niet. Nee. Maar zo eenvoudig is het niet om zomaar even te bepalen wat van levensbelang is. Natuurlijk is boeken van levensbelang, maar nu is eerst gezondheid van levensbelang. Hè? Kijk, en het is terecht dat de markt gewoon bij de vitale beroepen, althans inderdaad, voor de primaire levensvoorzieningen hoort. Dat mensen die willen gewoon ook hun boodschappen kunnen doen. Ja goed, ik verkoop zelf beenmode en ledenwaren. Nou ja, goed, mensen vinden het leuk om af en toe zoiets even nieuw aan te schaffen. En in Butsen is dat denk ik wel redelijk zat. Okay. De meesten komen lauwen naar de markt dan dat ze naar een supermarkt gaan. Is dat hè? Ja, en lekker in de diepe lucht, lekker fris. Ja. Ja, en zij hier er rond hè. Ja, dat is weer. Ja, ik denk dat. We hebben maatregelen nemen je natuurlijk. Hè? Op de ene kant erin, de andere kant eruit en was je. Nou, dus nou aan de meesten zelf. Proost. Geweldig. Deze had deze week nog een Jalke bellen, hè? Ja, ik ga deze week nog maar Jalke bellen, ja. Wie deze week al in het Nederlands. Dus het coronavirus dat griept wild omheen en zelfs wat talen onbelangrijk. Hey, dat altijd wat nonchalant, hè? Maar ik denk dat er ook wel wat in de waar is, hè? Denk ik, ja. Nou, ik zal het een jaar later wat ik maar Jalke bebellen ga. Geweldig. We bellen even met kroegbaas Jolke Nijenhuis. We zullen even horen of hij aanwezig is. Ja. Meneer Jolke Nijenhuis van Café Spaldenbergen, wat merkt u op dit moment van het coronavirus? Nee, helemaal niks. Het is net alweer nog gewoon december. U merkt er dus niks van, maar veel kroegen zijn dicht. Moeten mensen nu ook radicaal stoppen met drinken? Nee. Want het lichaam moet je niet in één keer stoppen. Dat moet je niet doen, dat is helemaal niet goed voor het lichaam. Ik ben geen dokter, maar ik raad er de mensen aan, doe dat niet. Wat raadt u dan wel aan? Hoeveel moeten we drinken? Nou, ik doe altijd zo'n 6 flesjes per dag. Ja, behalve de dagen dat ik vrij ben, dan doe ik wel een dag niks. Het lichaam moet ook weer rust hebben. Hè?
U zegt, het is net alsof het hier nog december is. Maar merkt u helemaal niks van de coronacrisis? Jawel. Zeker wel. Ik ben een keer verkouden geweest en hoesten en dat deed wat minder. Maar ja, dan heb je dat gezeur. Dan hoor je dat gezeur van zo'n klant. Dan denk je, ja, dat is ook niet. Ik heb beter een beetje 6 flesjes per dag drinken. Dat is beter. Afsluitend, u bent open. U bent zelf dus open. Ja. Wat stelt u voor de andere kroegen? Na de vakantie weer open? Bijvoorbeeld. En zo gaan we mooi weer naar december toe. Nou, dat was dus Joke Nijenhuis van Café Spottenbregen. Dank u wel, tot ziens. Geweldig. Ja, ik denk dat we het volgende week gewoon nog een keer proberen, maar dan net. Ja, wie je volgende week gewoon wel live. Tuurlijk. Hè? Hey, we staan jou weer net op. We keer gewoon naar je audiobakje. We keer naar je audiobakje. Ja. En we keer naar bier. Ja. Of nee, we kregen misschien nog wel een van Koningshert. Misschien als het vertrouwen nog net in ons op zijn. Hè? Dat moet ik. Dus, nou goed meisjes, om het ooit goed te maken. Ik ga nog even een ode maken onder de kroeg. Helaas, we kennen natuurlijk net meer de kroeg in. Dus ik vond het eigenlijk goed tijd om gewoon mijn leven in een ode onder de kroeg te verwerken. Dus bij deze meisjes een heel fijn weekend. En tot de volgende live-uitsturing van de Frieske Vlogger. Geweldig. Beste kroeg, wat hebben die de oren een week mist? En nou viel ik me eenzaam. Als dat maar goed wist, want was het voor u betjust, is mijn woorden haast net te sezen. Daarom heb ik even wat beelden uitzocht om het wat beter uit te lezen. Kroeg, zonder die hier wie geen vriendinnen gaan. Ik al hebben die keuze net altijd maken met ons volle verstaan. We vieren nu zijn feestjes, vaak met volle bier. Maar we mochten altijd weer omkomen. Geen bezwier. Vanzelfs kroeg de wien ik dregentieren. Shitpartijen, houwerij, van alles hier is dus te bieden. 12 weken lang ging het dus helemaal verkeerd. En wat hebben we daar nou een soort van leerd? Zonder een kroeg wil ik net leven. En als die roze denkt, dan zit ik me afweven. Ik zou er weer uit, geniertje op het terras, boeten in de zinnen. Om een uur als 4 mijn kaarten het weekend beginnen. Op het stuit kan weer alleen nog maar van dromen. En wie het te moelen, droeg of jast, vol om op te nemen. Als het dienstwedstrijd 4 is, dan zullen we maar machtig naar die ta. Want die tijd dap ik thuis in. Want ik zonder die wil ik toch een bierke ha. Geweldig.